moes my onderbly. Gaan sy. Of gaan ze niet van ik wil weet voor wie ik lief verlief op iemand wat hij assie. Het gaan mij breken, het zijn niet zie. Ik wil die jongens wijs. Ik lief voor jou en 100 ways. Daar was 100 ways, maar zij zei het is complicated. Kom niet straight, doe komen is ongelijk. Dus ik moet nou onderlijn. Van ik is lief voor jou, kom niet bij. Hoe kom